gaan nu naar een parkeerplaats om daar te trainen. Er is een heel team om die heen, hè? Waar helpen die alweer? Mijn paken en mijn vader, die zijn meestal aan het klussen. Zeg ik nog Beppe, toch? Ja. Wat doet Beppe dan? Die maakt meestal het eten klaar. En wat wie dat wel die favoriete eten? Een broodje met kipsnitzel. Hoe hard kerst dan? Best hard. Nou, 90, 80, 70 kilometer per uur. Ah, leuk, geweldig, tuurlijk. Een jongetje Sarah hier de ken en ja, knap. Hoe dat ik dat talent vroeger hier. Is het zelf geweest? Nee, ja, soms binnen de mogelijkheden en de middelen even niet oors of in het ding oors dan dat je graag gepland had. Maar ik moet zeggen, als ik dit als je dan is het best, ja. Aaron ging eigenlijk vanaf zien, nou ik denk tweede altijd al mij bij naar de cross. En wij zitten altijd in de begeleiding bij Hij Dijkstra. En ja, als hij de motor omsloeg, dan had het echt een dikke V8. Maar best wel hoop kabaal, hij denkt er nergens van waarom. En op het moment dat er eigenlijk rennen koeien, zit er in die auto en als die auto een beetje smart van de baan kwam, maakte er al in. En toen zagen wij dat virus een beetje mee kregen. En Aaron Hilndal, daarmee die auto kreeg green, dat noemde ik 43. En toen wie er 6. En toen stond er een voorbij een F3 chassis op Texel te keer. En dat wie in oktober en vanaf maart daarop in de wedstrijd kon rijden. En dat wie de eerste wedstrijd, nou met oortast en een keer, een keer 4 en een keer 12, wel heel knap. En daarna is het eigenlijk alleen maar beter gaan en ja, mij voornamelijk heel volle willen. En dat is wel heel belangrijk. Dus dat er hem heel mooi oorsnijdt van boet naar, dan naar binnen en dan weer naar boeten. Om zo volle mogelijk maximale snelheid te houden. En dat is dan op een bepaald moment de kunst, om daar heel constant in te rijden. En dat kan echt heel goed. En steeds maar in de wedstrijd, als dan hier wat is, dan had hij het echt daar op. Zodat er altijd heel goed anticiperen kan van wat gebeurt er. En wij maken daarom aankloppen, je bent de meestelijk aardig goed crashes te blowen. Ik weet wel hoe dat voelt. Het voelt niet fijn voor je auto. Het voelt ook niet fijn voor jezelf. Want stel je voor, het is de finale, laatste bochtje ligt eerste. En dan krijg je een crash. Ja, dat is jammer. En dat is niet zo fijn. Vies dat net één? Nee. Maar het lijkt me niet zo leuk als ik met mijn auto over de kop ga. Nee. Want dat vind ik zonde voor mijn dak. Ja. Hij is verleden jaar in oktober op het Open Nederlands Kampioenschap in de Nederlands kampioen geworden. Daar heb je een heel goed Engels jonkje te rijden. Ja, en daar zit gewoon van een Engelse organisatie bij. En die zijn meteen hier met een Engeland komen. Ja, geweldig. En daar had er echt wel, daar moet er echt rijden. Had er echt wel concurrentie en strijd. En dat is op dit moment is dat in Nederland voor hem wat minder. Ik wil graag wel wat bekers winnen. Dat is dus zo leuk. Ja, en mijn grote doel is om wereldkampioen te worden.